In deze video over vaardigheden van de tutor in probleemgestuurd leren ziet u meerdere onderwijssituaties waarin het gedrag van de tutor relevant is. Het gaat hierbij om foutgoedfragmenten en om incidenten in de onderwijsgroep. In het eerste deel met foutgoedfragmenten ziet u telkens twee voorbeelden. Eerst een voorbeeld van een minder passende reactie van de tutor. Dit fragment is bedoeld als beginpunt van een discussie over de juiste aanpak. Na de discussie ziet u een vergelijkbaar voorbeeld met een betere reactie van de tutor. Goedemorgen allemaal. We gaan het probleem bespreken. Schoonouders, wat moet je ermee? Natasja, je bent onze gespreksleider. Claire, onze notulist. Ga jullie gang. Zullen we het probleem gaan lezen? Schoonouders, wat moet je ermee? Het huwelijk tussen Erwin en zijn vrouw Doreen is de laatste jaren problematisch, vanwege de vele ruzies die ze met elkaar hebben. De ouders van Doreen bemoeien zich met hun ruzies en kiezen daarin overduidelijk partij voor hun dochter. Erwin heeft hier genoeg van en op een avond snijdt hij de remkabels van de auto van Doreens ouders door. Tevreden met deze actie loopt hij naar huis. Eenmaal thuisgekomen krijgt Erwin echter spijt en vertelt hij na een uur tegen Doreen wat hij heeft gedaan. Hij bekent dat hij eigenlijk het liefst haar ouders wil bellen om ze te waarschuwen niet met hun auto te gaan rijden. Net op dat moment bellen de ouders van Doreen om te informeren hoe het gaat. Tijdens dit telefoongesprek biecht Erwin op wat hij heeft gedaan en drukt hij zijn schoonouders op het hart om niet met hun auto te gaan rijden. Tessa en Sander zijn al jaren gelukkig getrouwd. Voor Sander is daar afgelopen zomer echt een verandering in gekomen, toen de ouders van Tessa naast hen zijn komen wonen. Sander ergert zich mateloos aan het gedrag van zijn schoonvader om midden in de nacht harde muziek te draaien. Sander is van plan om bij zijn schoonvader in te breken en de stereo-installatie te vernielen. Op zaterdagmiddag gaat hij naar de bouwmarkt en koopt een breekijzer en een hamer. De maandag erop ontvangen Tessa en Sander een brief van de woningbouwvereniging met het bericht dat door klachten van veel omwonenden hun buurman, Sanders schoonvader, binnen 2 weken gedwongen zal verhuizen. Na dit bericht besluit Sander zijn plannen niet verder door te zetten. Heeft iedereen het probleem gelezen? Ja. Ja. Zijn er nog moeilijke woorden? Nee. Nee? Dan gaan we over naar de partijen en belangen. Wie weet een partij? Nou, je hebt sowieso Erwin. En zijn belang is ook dat die ouders van Doreen niet zoveel met hun relatie bemoeien. Ja. Dus Erwin wil geen bemoeienis. Mm-hmm. Ja, je hebt ook die schoonouders natuurlijk, hè? Die willen geen huwelijksruzies tussen. Die nemen het op voor hun dochter. Ja. Dus dat is hun belang. En heb je ook nog Doreen? Want Doreen wil wel een prettig huwelijk, maar wil ook op goede voet staan met de ouders. Nog meer partijen? Ja, van het andere stukje Tessa. Ja, die heeft het belang eigenlijk ook net eigenlijk hetzelfde als Doreen. Het zit een tweestrijd tussen haar ouders en haar man. En heb je die ouders van... Van Tessa, of die schoonvader. Ja, hij wil haar de muziek opzetten. Is er daar nog een partij? Ja, de woningbouwvereniging. Die wil dat de bewoners gewoon rustig kunnen wonen in de buurt. Ja. Ja, en Sander moeten we toch nog? Volgens mij ook, ja. Oh ja, Sander. Die is getrouwd met Tessa. Ja. Hebben we nog meer partijen of was dit het wel? Dit was het. Ja. Oh ja, die omwonenden. Die omwonenden, ja zeker. Want die sturen allemaal brieven naar die woningbouwvereniging. En daarmee hebben we alles denk ik wel. Nou, dan gaan we over naar de probleemstelling.